Ah, het is weer een mooie dag en helaas jongens mag ik nog steeds niet bij Fred wonen. Ik heb inmiddels maar de grote rode container die Benny de Bouw hier heeft geplaatst geclaimd als mijn huis. Ik heb hem een beetje ingericht en ik moet zeggen het ziet er op zich wel mooi uit. Ik heb de spullen van Benny die hij überhaupt hier had om Fred zijn huis mee in te richten heb ik helemaal rood laten maken. En ik heb gewoon een klein inrichtingje gedaan. Het stelt niet veel voor. We hebben hier een cooler met een paar cakejes erin. Ik heb hier een keukenla met het oortje van Fred erin. Waarmee ik naar Fred kon praten toen ik ging spioneren op Benny de Bouwer en zo. En ik heb voor de rest eigenlijk niet zoveel bijzonders. Het is gewoon net een inrichting voor mijn huis hier. Maar ik vind het wel leuk. We wonen in een kleine container, maar dat is eigenlijk niet wat ik wil. Ik wil natuurlijk ook gewoon een huis net zoals Fred hebben. Oeh, de deuren van Fred staan open. Dat is niet handig. Fred, Fred, ben je thuis? Je hebt je deuren open laten staan. Je hebt 2 seconden je eigen huis en het gaat gelijk al fout. Hallo? Ik vind je deur wel, vind ik nog steeds geweldig. Fred, ben je er? Hallo? Fred? Weet je wat? Ik heb geen zin in, Fred. Ik mag niet bij hem wonen. Ik doe de deuren voor hem dicht. Stik er maar in, Fred. Dan doen we het maar zo, hè. Maar goed. Naast het feit, jongens, dat ik hier mijn container helemaal in heb laten richten, heb ik ook aan Benny gevraagd of hij bij de grot waar ik vorige aflevering in was gevallen. Jemig, wat een gat hier. Wat een krater. Wat? Oh, Fred, ik heb een half hartje. Wat ben jij? En wat kom je doen? Een half hartje, Alfred, wat heb je gedaan? Ik zit vast. Ik heb aan Benny gevraagd of hij voor mij daar een ladder naar beneden wil bouwen. Want ik wil weten waarom daar een kampvuur zat, waarom daar een armor stand en zo stond. Wie leeft daar? Wie leeft er in die grot daar? Ik ben zo benieuwd wie daar gewoon gesetteld heeft en... Zit hij in de problemen? Komt hij er wel uit? Kan ik hem helpen, weet je? Dus ik heb gevraagd of hij een ladder naar beneden kon bouwen. Zo lekker om iemand te hebben die voor je bouwt. Hoef ik het zelf allemaal niet te doen. Maar het was ergens hier in de buurt. Volgens mij... Oh, kijk hier. Volgens mij hier beneden. Ah, oppassen. Oh, ik heb trouwens ook geen eten. Oh, ja, de ladder is er! Oh mijn god, de ladder is gebouwd, jongens. Oh, daar ben ik blij mee. Laten we heel voorzichtig naar beneden gaan. En er staat daar nog een cakeje. Die gaan we absoluut eten. Dat is van mijn avontuur toen ik hier naar beneden ging. Kijk, dat daar. Daar ben ik heel... Oh, de cakejes zijn gegeten, jongens. Vorige aflevering heb ik daar de cakejes neergezet. En toen heb ik ze niet meer aangeraakt, volgens mij. En zo te zien heeft iemand de cakejes daar opgegeten. Oh, dat betekent dat er sowieso nog leven is hier beneden. Ik vind het spannend. Wacht, ik ga sowieso de cakejes ook even opeten. Want ik heb zelf ook nog een beetje trek. Zo, hoppakee. Dat betekent dat er hier iemand is geweest, maar waar en wie? Ik kan niet geloven dat hier al die tijd iemand in deze grot heeft geleefd. Volgens mij als hij hier heeft geleefd, dan kon hij er ook met geen mogelijkheid uit, want die ladder zat er niet. En het is echt bizar hoog dit. Ik had vorige keer geluk met Fred, die heeft me eruit geholpen. Maar zit hier iemand? Hallo? Is er iemand? Hallo? Woont hier toevallig iemand? Is dat nou Justin? Oh my days. Justin, ben jij dat? Hoi. Hallo? Hoi, ik ben hier. Oh mijn god, open Gerard. Ja, wat doe je hier, joh? Open Gerard, nee. Jongen. Zit jij al die tijd hier in die grot vast? Vast? Wat heb je aan, man? Ik woon hier, hoi. Jij woont hier? Ja. Gerard, hoezo jij woont hier? Nou, gewoon. Man, kijk waar je leeft. Je hebt hier een aardappel. Je hebt hier een paar cake. Heb je genoten van de cakejes? Maar wacht, dat is niet belangrijk nu. Hoe lang woon jij hier al? Al heel lang. Al heel lang? Ja. Man, wanneer ben je voor het laatst boven geweest op de normale wereld? Dit is normaal. Dit is niet normaal. Waar kwam je vandaan? Wat was je doen? Je zat daar in de schaduw. Zat je me te bespioneren? Ja, ik had trek. Ja, trek. Er staan cakejes. Er stonden cakejes hier. Ja. Ja, ik had wat vlees gevonden. Ik denk, nou, dat is wel lekker. Vlees... Gooi, dat is weg! Dat is rot vlees! Hoe bedoel je? Ja, dat is rot! Kijk nou hoe het eruit ziet! Nou, ja, ik vind het hartstikke lekker. Weet je, Gerard, ik heb een ladder laten bouwen. Ik wist niet wie hier beneden was, maar jij bent het. Kom alsjeblieft met me mee naar boven. Dit kan echt niet. Je zit rot vlees te eten. Je ziet er niet uit. Je kleding is gescheurd. Of jij er netjes uitziet, man. Ja, ik zie er op zich wel redelijk netjes uit, vind ik zelf. Weet je, kom mee. Nee. Ik heb een ladder... Hoezo niet? Ja, ik wil wel thuis blijven. Ik heb boven heel veel taarten thuis voor je. Voel me het best. Boven is nog beter dan hier. Boven. Ik heb taarten voor je boven. Ja, maar is wat hoog. Ja, we moeten wel voorzichtig op de ladder beklimmen. Ja, ik weet ook niet hoe Benny dit gedaan heeft. Oh, je gaat mee? Ja, waarom niet? Even een bakje koffie, hè? Een bakje koffie, ja, prima. Hé, hey, kom. Ga jij maar voorop. Dan kan ik je opvangen, stel het gaat fout. Ik ben best zwaar. Ja, ik doe mijn best. Kom maar, ga jij maar eerst. Niet te geloven dat opa Gerard hier gewoon al die tijd beneden is. Dat de laatste keer dat ik hem gezien heb, jongens, is echt
echt eeuwen geleden. Dat is letterlijk echt gewoon, volgens mij seizoen 1 of zo. Heb ik opa Gerard ooit wel eens gezien. Ik kom eraan, Gerard. Rustig aan. Ik kom eraan. Niet zo snel trouwens, want ik moet je... Ja, trouwens, dit is op zich wel prima. Ja. Dit is wel prima. Gewoon niet naar beneden kijken, oké? Okay? Zolang je niet naar beneden kijkt, is het prima. Durf ik ook helemaal niet. Wanneer heb je voor het laatst zon mee gezien? Oh, dit doet zeer. Dat dacht ik al. Wow, het is hier echt groen. Alles is beneden zo grijs. Ja, man, je hebt daar eeuwen gezeten volgens mij. Je ziet er ook helemaal bleek uit en weet ik wat allemaal. Kom, ik neem je even mee naar huis. Volgens mij is dat deze kant op hier. Huis, hebben we huis. Ja, ik woon hier tegenwoordig dus ook. Nou, toevallig dat jij hier dus onder leeft. Ja. Kijk, dat groene huis daar, prachtig. Zie je hoe mooi dat is? Heb je daar maar al liggen, mate? Nee, daar woon ik dus niet. Ik woon in die kleine rode doos ernaast. Weet jij toevallig ook waar Toos is? Toos? Nee, Toos heb ik niet gezien. Heb jij, woont hij niet bij jou in die grot? Ja, ik heb hem 3-4 maanden geleden voor het laatst gezien. Hij was ook in de grot. Hij was ook in de grot? Ja. Dus Toos is hier ergens ook? Laten we maar snel... Ja, 3-4 maanden geleden. Ja, misschien is hij dus wel ergens... ligt hij begraven. Maar misschien is dit Toos. Ik denk niet dat Toos... En drop dat maar, dat heb je niet meer nodig, dat rotvlees. Oké. Okay. Gooi dat maar weg. Hebben. Opa, goed zo. Kom, belangrijk. Ik ga je even een make-over geven, Gerard. Want ik vind een het... Een make-over? Kunnen... Ja, ik ga je een make-over geven. Heb jij een douche? Ik heb geen douche, wat dan? Ja, ik heb heel lang niet gedoucht. Ja, ik heb wel... Wacht, we zitten aan... Dit is een eiland, dit. Dus dat komt wel goed. Ik breng je wel even naar de sloot. Dus zullen we dat eerst doen? Dan kan je even wassen. Ja! Ja, prima. Kom mee. Je stinkt ook. Nou, Gerard, neem vanaf hier even een duik in het water. Pas op dat je niet in dat kleine lava poes springt. Maar we zijn heel erg even luid gezwommen. Dat kan je nog wel. Ik geloof dat jij nog kan zwemmen. 1, 2, hoppakee. Oh, je ging wel heel ver. Gerard, al boven komen. Lekker. Gaat het? Ja, lekker. Goed zo. Hey, spoel je even af en dan kom daarna naar die grote... Nou, best wel groot. Kleine rode container, oké? Okay? Dan zie ik je daar. Ik ga wat voor je klaar... Ik ga wat voor je klaarzetten. Nou jongens, opa Gerard had dus blijkbaar al die tijd in die grot. Ik had echt verwacht dat het een heel ander persoon was. Misschien Martin of zo, weet je. Die zijn we ook nog steeds kwijt. Maar het maakt allemaal niet uit. Laten we even een taartje klaarzetten voor Gerard. Heb ik nog wat... Ik heb eigenlijk niks anders voor hem. Weet je, ik ga het taartje gewoon... We gaan in Fred's huis... Ik weet niet hoe Fred er is. Maar we gaan in Fred's huis gaan we eventjes... Zo, ga ik het taartje voor hem klaarzetten hier. Hoppakee, Fred vindt het vast niet zo erg dat we hier heel even alles gaan doen. En dan wil ik ook even een mooie outfit voor hem. Ik ga een mooie outfit voor hem maken. A few moments later. Gerard, wat ben je aan het doen? Laat dat schaap eens met rust, man. Oh mijn god, Gerard, jongen. Hé, wat heb je nou gedaan? Dat schaap ik had honger. Ik heb letterlijk een taart voor je klaargezet. Nee. En je gaat niet rauw vlees eten. Gooi dat weg. Of we gaan het klaarmaken, maar gooi het maar weg. Ik heb ook nog iets anders. Je hebt wol? Ja. Nou, dat mag ik. Kom maar, dat nemen we wel mee. Nou, weet je, gooi die wol maar even hier in mijn keukenlaadje hier. Dat hoort helemaal niet thuis, maar ik vind het prima. Ja, prima. Wat is dat, joh? Wat? Ja, dat is een oortje. Dat is voor als ik met Fred wil praten. Hé, we gaan even naar Fred's huis hier. Heb je Fred ooit wel eens ontmoet? Nee. Dit is mijn huis, maar we gaan even naar Fred's huis. Hoezo heb jij dit huis en hij dat huis? Ja, ik wilde samen met Fred wonen, maar Fred wil niet dat ik bij hem kon wonen. Omdat het huis groen is, heeft hij blijkbaar meer recht om er te wonen dan ik. Dat is wel jammer. Ja, ik vond het ook behoorlijk spijtig. Maar kom binnen, gezellig. Hey, we doen even het hek dicht. En, niet dat er veel andere mensen hier wonen, maar dan zijn we enigszins veilig. Neem nog heel even een bad hier. Misschien dat je dan helemaal opgefrist bent. Oh, en? Ja, verfrissend wel. Een beetje koud. Oké, kom gauw binnen. Je bellen we even aan. Fred is toch niet thuis, maar... Waarom bel je dan aan? Ja, Fred, hallo? Maar voor de zekerheid, maar hij is er niet. Oké, ik kom gezellig hier zitten. Eten we even gezellig samen dit taartje op. Neem ik een napje. Neem ik nog een napje. Zo, heb je nog trek? Nee. Oh. Heb ik een hele taart voor je gemaakt? Ja, ik had nog geen trek. Had je dat moeten doen? Oh, mijn god. Oké, ik heb beneden een outfit voor je klaargelegd. Als jij die even aantrekt, dan kom je boven hier en dan gaan we wat leuks doen. Ik heb een leuk avontuur voor vandaag. Een outfit? Met z'n tweeën. Ik heb een hele prachtige outfit voor je klaargemaakt. Niet... Nee. Ik heb een mooie outfit voor je. Dit kan niet. Dit kan niet, Gerard. Tot zo. Tot zo. Nou jongens, ik heb voor vandaag een leuk avontuur klaargemaakt voor opa Gerard en mij. Ik had hem eigenlijk voor mezelf alleen gedaan. Ik wilde vandaag een leuk iets gaan doen. Een leuke ding aan jullie laten zien. Maar weet je, nu opa Gerard er is, wat mij betreft mag hij meedoen. Oh. Yo, bro. Wat zie je? Het ziet er hip uit, Gerard. Ik ben ook hartstikke hip. Je lijkt wel 10 jaar jonger man met die outfit. Hij past goed bij je. Oranje past goed bij je lijkbleke huid. John.
Ja, lekker eindelijk een beetje zon op je gezicht. Ja. Dat is wel fijn, hè? Maar ziet er goed uit. Beter dan die holbewoner outfit. Kijk, nu matchen we ook met elkaar. Ja, maar die kan gewassen worden, zien. Hè? Die kan ik gewoon aantrekken. Die gaan we verbranden. Als ik in die grot ga, zonder als deze keer leren vies. We gaan nooit meer die grot in. Misschien ooit een toast te vinden als die 4 maanden geleden ergens daar gevonden is. Of gezien is. Maar, ja, maar daar woon ik. Verder verbranden we die holbewoner outfit van je, want het stonk een uur in de wind. Nee. Nee. Hey, echt, Gerard, kom eens terug. Ja, maar dat wil ik helemaal niet. Oké, we gaan hem niet verbranden. We bewaren hem als collectors item. Hey, ik heb een leuk avontuur voor vandaag. Het is aan de andere kant van het eiland, ondergrond. Ik heb hem helemaal voorbereid voor vandaag. Oh, zou ik wil hem eigenlijk alleen doen. Ja, wat? Dan zou ik dan mijn holbewoner outfit doen, want dan gaan we onder de grot. Nee. Oké, het is schoon daar. Het is schoon ondergrond. Oké, kom mee. Het gaat leuk worden. Oké. Gewoon naar beneden, Gerard. Gewoon de ladder. Ja, hier. Ja. Hoppakee. Goed zo. Hallo. Welkom in mijn... Je vliegt? Oh, nee, je was niet aan het vliegen. Welkom in mijn gameruimte. Ik heb vandaag voor jou voorbereid, Gerard. Een blauw, een rood, een geel, een groen. En jij mag kiezen welke we als eerst gaan doen. Hé, dat rijmde gewoon. Heb je ook iets van grot? Ik heb niks van grot. Doen we dan geel? Want het lijkt een beetje op mijn outfit. Want ik ben heel hip vandaag. Doen we, Gerard. Helemaal goed. Nou, dan aan jou de eer om op de knop te klikken. Vandaag gaan we dan vind de knoppen. 10 levels. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Nou, ga maar. Hebben. Dan gaan we, Gerard. We moeten hier naar links. Ben je er klaar voor? Huh? We moeten... Oh. ik zal zo het rijden. Jij denkt dat het duurt al voordat er wat gebeurt. Ja. Nou, Gerard, we moeten hier knoppen vinden. Althans, laten we hier maar ingaan. Oh. Waar ben je? Ik ben hier. Waar ben je, Gerard? Ik zit even lekker tv te kijken. Waar ben je? Ja, ik zit tv te kijken. TV te kijken? Hoezo? Ja, ik moet knop vinden. Ik heb hem. Ja, heb je hem? Klik. Oh, heb je? Oké, dan nu ik. Oké, nu moet ik een knop vinden. Ja. Was die van jou moeilijk net? Heel moeilijk, maar ik ben heel goed in, hè? Je bent er heel goed in. Ja, ik kan mijn knop nog namelijk niet zo snel vinden. In de koelkast, kan je daar niet kijken? In de koelkast? Hij zit niet in de koelkast. Oh, dan weet ik het niet. Kan ik helpen misschien? Tuurlijk kan je helpen. Ja. Zal ik hem gewoon even aanwijzen waar hij zit? Ja? Oh, hij zit hier! Boven ons hoofd! Ja, we hebben hem! Ja! Oké, ik zie gelijk al dat hier onder de kist zit de knop. Dat is simpel, hè, tot nu toe. Ja, helemaal. Dit slaat helemaal nergens op, dit. Hier, hoppa! Hey, ik kan vinden. Heb je hem al gevonden? Ik denk dat hij... Ja, hier, gezegd, hier zit waar, hij. Waar, hier, waar? Hier. Klik maar. Dat is helemaal geen knop. Heb je hem? Oh, kijk eens. Hij zit hier onder water waarschijnlijk. Nee, ja, dat meen je niet. Huh? Ik ben in een grot. Oh, dit lijkt wel een beetje op jouw oude grot, Geri. Kom maar. Echt? Kom hier eens zwemmen. Ben je nog schoner? Hier, dan klikken we op. Ja. Oké, Gerard, laat jij de weg. We zijn in een grot. Dit ziet er weer uit als jouw gebied. We moeten wederom de knop vinden. Ik ken het alleen niet. Nee, je kent het alleen niet, dat snap ik. Alleen ja, een grot dat voelt wel waarschijnlijk heel vertrouwd voor jou. Hoe zo groot? Die vorige grot van je was mega. Dit vergeleken met dit is dat echt gewoon inimini. Ja, dat is waar. Ik denk hier achter de TNT. Oh, nee, daar zit hij niet. Ja, waar zit hij wel, hè? Nee, hij zit er serieus niet. Hij zit er niet. Hmm. Ik ga hem vinden, hoor. Ik ben er hartstikke goed in. Ik zie hem! Waar? Oh, heb je hem? Oh, klik erop! Hebben! Yeah! Goed zo, Geri. Dan nu moeten we deze doen, volgens mij, hè? Ja, ik heb hem. Je hebt hem? Ik heb hem. Het zijn er heel veel, Gerard. Ja, maar we moesten een knop vinden. Maar niet uit. Gast, maar weet je hoeveel knoppen dit zijn? Zo. Oh! Ik dacht dat je hem in één keer had. Ik schrok al. Laten we gewoon elke inklikken. Gewoon elke inklikken in de hoop dat we de goede vinden. Dat is waar. Ooit klikken we vast op de goede. Oh, ik heb hem! Oh, wat heb je gedaan? Nee, ik denk dat ik hem had. Nee, had ik hem. Oh, klik er maar op. Ja, oei. Oké, hoeveel moeten we er nog? We moeten er nog 1, 2, 3, 4 en ik gok de laatste hier ook. Misschien 5. Dus 4 of 5 moeten we er nog. Ik ga wel. We zijn beland in een... Ik vind deze knop heel erg... Wacht, er gebeurt hier wat. Oh, hier de is een knop. Is dicht. Ik heb een knop. Heb jij een knop? Ik heb een knop. Ik weet alleen niet wat ik ermee kan. Maar ik heb een knop gekregen. Hier, weer een knop. Daar gaat het liggen. Ik hoorde weer wat. Hier weer. Hoor je dat geluid? Ik hoor dat pijn. Het zijn puzzeltjes, Gerard, die we moeten oplossen. Daar ben ik heel goed in. Misschien is er wat in de dingen hier. Er staat wat op het bordje. Hier kan je omhoog klimmen. Wat? 4 puntjes. Dan is het misschien een parcours. Dat ik hier op dit moet en dan hier. Ah! Oh, ik snap me, Gerard. We moeten via de lampen moeten we parcouren. Hier, kijk, zo. En dan... zo. Oh. En dan...
hier deze lamp op en dan hier volgens hier erop om hier op deze knop te klikken. Dat is het niet! Waar, hoezo is dit het niet? Weet ik ook niet. Het is moeilijk. Kom jij eens hierheen. Oh, daar! Dat is hem sowieso. 100% moet ik daarheen. Hierheen, kijk, ik denk hier deze. Ja! Oh, ik heb hem! Oké, we zitten vast, Geri, maar hier wacht. We zitten gewoon vast. We zitten vast in een gevangenis. Misschien kunnen we op een bepaalde manier eruit ontsnappen, zo. Via het riool? Zo. Er is hier niks in het riool. Oh, kunnen we niet... Niet een van die, nee. Kan ik hier niet tussendoor, nu, op deze manier? Kijk hier, dat ik er tussendoor... Dat kan helemaal niet. Oh, Ik vind het wel heel klein en smal, moet ik eerlijk zeggen. Het is niet heel groot hier, inderdaad. Nee. Zit daar achter niks? Achter dat dingetje daar, rechts van je. Heb je hier onder gekeken? Nee. Zit er iets? Zit er iets? Ik kan het niet zien. Wacht, ga ze de kant. Nee, er zit niks. Nee, hè? Nee. Nee, er zit daar helaas niks. Goeie opmerking. Goeie poging, op zijn minst. Veel levenservaring, hè? Dat krijg je niet. Moet je niet eens een plafond aan de andere kant? Kijk daarbij, het plafond. Het plafond? Oh! Nee, er is niks. Oh. Nee, man. Nee. Huh? Wat heb je gedaan? Ja, die hebben nog aan de andere kant. Oh, maar dan kan je verder net niks doen. Nee. En dan gebeurt hier wel iets. Ik vind het moeilijk, Gerard. Ja, ik ook, verdomme. Gebeurt er niks als ik aan die hendel trek. Hé, wacht. Conduit, hierdoor kan ik onder water... Hier kan ik onder water ademen. Aha. Heeft dat er niet iets mee te maken? Hier kan je in, hè. Maar kan je niet. Kijk, nou, ik zit op de grond zit een hendel. Bij onze deur. Hier aan de andere achterkant. Ja, alleen hoe komen we daar? Hoe kan je die pakken? Ja, dat weet ik niet. Gerard? Ja. Ik heb even rondgekeken en rondgekeken en rondgekeken, maar er zit daar een knop. Nee. Er zit letterlijk daar een knop op de grond. Oh, nu ik hem heb ingeklikt is hij weg, maar ja, die zat daar al die tijd al gewoon. Dus wij maar klooien en weet ik wat, maar we zijn ontsnapt uit deze hel hier. Laten we nu even kijken wat we hier allemaal kunnen doen. Hier is 011010, zie ik hier staan. Een soort code die we misschien nodig hebben voor iets in de toekomst. We kunnen hier in ieder geval heen. Guard officers. Een gat in de muur, waar? Ja. Oh, misschien kunnen we ontsnappen via hier, Gerard. Maar dan moeten we wel deze deur zien te openen. De wapenwinkel, wapendinges hebben we hier. En exit. Alleen de exit is natuurlijk leeg. Maar misschien kunnen we hierheen op een bepaalde manier. Ja, maar hoe? Maar hoe, inderdaad. Hier, ik dacht, kijk, precies zoals dit. Let op. Nee, dit wordt niet. Het is wel moeilijk, hè, Gerard? Ja, ik vind het verdomme lastig. Maar dat maakt niet uit. Goed voor je brein. Dat is wel goed voor je brein. Knoppie. Heb je een knop gevonden? Nee, ik vroeg hem. Oh. Hey, wat is dit? Dat weet ik niet. Wacht. 011010. Dat is aan, uit, aan, uit. Oké. Dus de eerste is uit. Ja. De tweede is aan. Ja. Derde is ook aan. Ja. En dan daarna, aan de overkant, is het uit. Aan. Aan, uit. Uit. Zo ja. En misschien andersom? Misschien andersom. We zien andersom inderdaad, dus... Die. Ja, en dan zo. Of zo. Of het is juist zo, en dan zo. Gebeurt. Nee, nog zo. Niks. Oh! Ah. Hey, het werkte net! Ja! Het werkte! Oké, top. Dat betekent dat we hier waarschijnlijk uit... Ik ben zo blij als wij deze gevangenis zijn ontsnapt, Gerard. Ik ook. Oké, hierheen om... Oh mijn god, de knop. Ja! Oké. Dan gaan we door naar één laatste. Welkom in de Nether, denk ik dat we zijn. Oh. Wat is dat? De Nether. Ja, daar ben jij natuurlijk nog nooit geweest, Gerard. Maar de Nether is de onderwereld. Dat is nog duisterder. Nee, nog duisterder dan die grot waar je vandaan komt. Oh, ja, het is wel kleurrijk, moet ik eerlijk zeggen. Ja, het is allemaal grijs en grijs. Het is hier iets kleurrijker, inderdaad. Dat is al een voordeel. Oké, ik denk dat we hier op moeten klimmen. Warm? Waar ben je? Ja, het is hier warm. Oh, niet in de lava springen, alsjeblieft. Ja, maar het is wel warm. Ja, maar je hebt lava vast ook al in je grot gezien. Ja, dat zeg ik. Maar het is wel warm. Ja, het is wel warm. Je hebt geen ongelijk daarin. Ik denk dat we hier... Misschien erop moeten klimmen, Gerard. En ik weet het niet zeker. Of moeten we hier parcouren? Is dat het? Oh, we moeten parcouren. Ik wil eerst. Doe jij maar. Ga jij maar eerst, Gerard. Nee. Ja, pas op. Er zit... Ja. Dit kan je. Dit kan je. Kom op, de sprong. Ik ga wel eerst. Je gaat maar. Boing. Hoppakee. Ja, kom je ook? Ja. ik ga wel zonder jou. Misschien hierheen. Misschien is hier een knop onder de lava verstopt.
En ik ben bang dat ik als ik te veel... ik ben bang dat ik dood ga. Zo, zo. Misschien is hij daar? Ik vind het eng, Gerard. Ik denk dat ik vast zit. Waar ben je dan? Oh, ja. Nee, ik zit niet vast. Hier. We moeten het huis op. Ik denk dat het huis op moet, inderdaad. Oh, is daar iets? Ik ruik nog niks. Je ruikt nog niks? Nee. Oh, misschien naar hierheen. En dan hierheen, hierheen. Of volgens hierheen te gaan. Oh, en dan heb ik de knop gevonden. Dat meen je niet. Ik heb hem. Waar zit hij dan? We hebben hem. We hebben alles gehaald, Gerard. Of niet? Of moesten we nog... Was dat de ene laatste? Dat weet ik. Volgens mij moeten we deze nog. Kijk. We zijn nu in de end zelfs. Het is nog duisterder geworden. Ja, dat bedoel ik. Ja, jij hebt natuurlijk van dat eenkleurige, niet echt veel licht en weet ik wat allemaal. Dat is meer jouw ding. Oké, maar nu moeten we even goed moeten we de knop zien te vinden. Dus ik ben benieuwd of we die kunnen... Oh. Dat meen je niet. Oh. Zijn we klaar voor de scavenger hunt? Wat is dit? Weet ik niet. Ik ben er klaar voor. Ik ben er ook klaar voor. Hé, hey, hier is iets. Dit is wel gewoon zand heb ik hier gevonden. Wow, draait hier een ding over. Hé, zit het water daar? Ja, dat weet ik niet. Zou ik dat ding aan pak slaan geven? Hier, er is een knop. Wat doet dat? Helemaal niet. Heb je iets gekregen? Nee. Sla maar, ja. Hier. Oh, dat doet niks. Wauw, ja. Hé, ladder! Die is nieuw. Die ladder was er net nog niet. Oh. Elke keer als we op een knop klikken, gebeurt er weer wat nieuws. Zie je nog een knop? Klik ik op, dan gebeurt er weer wat nieuws. Dat is nieuw daar. Hier. Dit is nieuw. Oh, ik ben hierin. Ik ga klikken. Bonk. De enderdreken is verslagen. Gerard, maar hij waar? Ligt, hij ligt misschien hier. Is dat zand hier weg nu. Nee, dat zand is nog steeds niet ik weg. Ik vind het wel sneu dat hier zo ligt. Ja. Hier. Alleen, er is nog steeds geen knopje nu. Zal ik hem even vinden? Kijk maar of jij het knopje kan vinden. Oh, we zijn terug, Gerard. We hebben hem wel. Oh. Hij deed het wel. Het duurde gewoon eventjes. Wat wil je? Zou ik er klikken of jij klikken? Ja. Komt-ie. Oh, huh? Hey, betekent dat we hem gehaald... Waar ben je, Gerard? Ik ben er niet meer. Gerard, waar ben je? Ik ben er niet meer. Oké, okay, we hebben Giel hebben helemaal gehaald. Wat wil je nu doen? Wil je vragen gaan beantwoorden? Wil je puzzels halen met redstone? Daar hebben we nog geen zin in. Of wil je verstopte kamers? Wat wil je gaan graag. Doen? Vragen? Oké, okay, dan gaan we groen doen. Gerard. Ja. Ik heb erop geklikt, maar er gebeurt niet zoveel. Wat nu? De knop is weg. Ja, de knop is weg, maar waar zijn de vragen? Ja, onder. Wacht, doe eens een stapje naar achter. Oh, we moeten hierheen. Wow. Hoppa, ja, oké. Hier, hierheen. Oh, ja, goed hallo. Zo. Oké, de vragen zijn heel simpel, Gerard. Wat klopt hier niet? Zijn dat ook planks? Zijn dat dark ook planks? Bricks? Nee. Of wat klopt hier? Welke hoort hier niet tussen? Dat is een paars blok. Nee, alles klopt wel, maar welke hoort hier niet tussen voor je gevoel? Deze. De bricks natuurlijk, die horen er niet tussen. Ja. Oké, welke hoort hier niet tussen? Dat is zo simpel, natuurlijk hoort deze hier niet tussen. Welke hoort hier niet tussen? Ja, Gerard. Leeds. Dit is moeilijk, hè? Ja, goed, zo, klik er maar op. Hoppakee. Hey. Welke hoort... Maar dit zijn zo simpele vragen. Maar, wat zou het zijn? Dit in een flesje? Dit in een flesje? Een appel? Appelsap. Of dit in een flesje? Appelsap. Appeltje natuurlijk. Hoppakee. Appelsap. Blackstone, deepslate, stone of gras? Wat denk je, Gerard? Gras. Gras natuurlijk, ja. Oh, skeleton, zombie, creeper. Nou, aangezien de villager alleen is, zullen dat villager wel zijn. Ja. Oeh, deze is misschien iets moeilijker al. Hmm. Of niet? Allebei hangplanten, maar hij niet. Ja, maar die twee komen uit de nether en die niet. Ja, maar dat is geen hangplant. Dat klopt. Dus wat gaan we doen? Gaan we kiezen voor de hangplant of gaan we kiezen voor... Nou, ik denk dat die horen bij elkaar in de nether. Dus ik denk dat die het is, Gerard. Ja, maar dat is helemaal niet zo. Je hebt gelijk, het is inderdaad die. Ja. Hey, hallo. Wat? Ja, wat denk je zelf? Wat? Ja, ik heb veel mijn levenservaring. Ja, dat klopt, sorry. Dan weet je deze ook vast wel. Die staat uit en die staan aan. Ja. Goed zo. Ja, dat is heel makkelijk. Zand, gravel of dirt? Die twee vallen en dirt valt niet. Hoezo valt dirt niet? Ja, dirt heeft geen zwaartekracht. Oh ja. Oké, okay, gras, netherrack, soul sand of endstone. Deze moet je... ik weet het trouwens niet. Ja, deze horen allemaal in de nether en deze natuurlijk niet. Of nee, deze zijn andere dimensies. Oh. Ja, maar... wat zou jij zeggen? Ja, maar kan er niet twee fouten zijn? Nee, ik denk dat moet er maar één fout zijn. En het ding is, hier zit een spatie tussen, hier een spatie, daar een spatie, maar daar niet. Fout. Dat is het niet. Wat zou het dan zijn? Gewoon gras, dat om de normaal. Hè? Oh, soul sand is het enige wat... Nee, niet. Het is al soul sand en ik weet niet waarom. Hint. Oh, daar ben je natuurlijk traag mee. Met die ben je traag. Oké. Okay. Soul soil, potion of slowness, cobweb of water. Nou, water is het enige waar je niet traag door wordt, dus het zal... Fout! Ja. Huh?
Wat denk je dat het dan is? Ja, zoolzooi. Waarom? Ja, daar word je niet traag van. Word je daar... Oh, daar word je natuurlijk niet traag van. Stom. Ja. Oh, nu worden het er meer. Welke klopt hier niet? Cobblestone. Ja. En rood. Ja. Mos. Oké. Okay. Blok. Diepvlak. Ja. Daar. Wat denk je dat er niet klopt? Mos. Waarom? Omdat je die niet met de pickaxe moet hakken. Hij is groen. Hij is natuur. Maar ja, dat is... Ik weet niet welke ik moet klikken dan. Er zijn maar 4 knoppen. Kies jij maar. Fout. Ik heb geen idee waarom. Ik ook niet. Bedrock, een kist, een torch of obsidian? Bedrock kan je niet slopen. Bedrock kan je niet slopen. Dat klopt. Dat is een fout. Nee. Hè? Drie ervan kan je in elke dimensie vinden. Kan je torch... Een torch vind je natuurlijk ook in de end. En bedrock ook. Dus dat is een kist. Het is geen kist. Het is geen kist. Wat dan? Een torch? Wat is er nou mis met een torch? Ja, dat vind ik ook een beetje vaag. Maar, een kist, een end portal, frame, crafting table, bookshelf, deep slate, stone bricks en obsidian. Maar alweer hebben we maar 4 knoppen. Is groep A, de achterste rij, zijn natuurlijke spawnende blokken. Binnen een stronghold kan je die allemaal vinden. Oh, welke kan je niet in een stronghold vinden? Welk blok? Maar deep slate bricks, toch? Table. Ik denk deze. Ah, kan je geen crafting table vinden daar? Fout. Obsidian? Is het... Je kan toch wel kisten vinden? Ja. Huh? Ik snap het niet. Ik ook niet. Oh, welke hoort wel thuis zijn we nu aan het doen? Oh mijn god. Oh. Welke soort wel thuis? Ja, Oké, dus bedrock, een torch en magenta stained glass. Welke hoort daar thuis? Oh, bij die drie... Ja, bij die drie combineer... Oh. Bij die drie, welke hoort er thuis? We snapten hem helemaal verkeerd. Ik denk een commentblok, omdat je... Ik denk gras. Waarom? Want die twee kan je dimensie vinden en die helemaal niet. Wat is bedrock, een torch en magenta stinkles? Wat heeft dat nou gemeen met elkaar? Ja, dat vind ik ook moeilijk. Wacht, de hint. Allemaal in dezelfde dimensie kan je die vinden. Wel in de end? Dan is het endstone. Ja, dan is het wel endstone. Oké, welke hoort niet thuis zijn we nu weer aan het doen? Oké. Welke hoort je niet tussen thuis? Nou, vorige keer hadden we deze, die was goed. Ja, misschien weer. Nee. Natuurlijk niet. De lage, denk ik. Deze is laag. Kijk, deze is 1 pixel lager. Dat is deze, ja. Ja. Oké, welke hoort niet thuis? Deze geven allemaal licht en deze geeft geen licht. Hoppakee. Goed hoor. Wat hoort... Oh, dit zijn monsters. Ik zie niet. Welke hoort... Ik zie ze ook niet. Zal het wel de husk zijn? Nee, dat zal het wel die zijn. Hoppakee. Oké, welke hoort er wel thuis? Een target, cooldron en lectern heeft allemaal te maken met... Villagers, gok ik. Ja, maar... Wacht. Oh, redstone heeft het allemaal mee te maken, daarachter natuurlijk. Maloen. Dan is het... Nee. Is het een meloen? Nee. Dan is het waar jij staat, Gerard. Een yucca-box. Ja, een yucca-box. Een yucca-box. Oké, welke hoort er niet thuis? Een fox, een kat, een wolf of een ocelot? Ocelot is de enige die je volgens mij niet kan temmen. Ik weet niet of je een vos kan temmen. Nee. Oh. Ofwel. Ik denk voor een van de redenen... Nee, niet een ocelot. Wat denk jij? Oh, deze, alle drie zijn katachtige en deze niet. Oh, goed. Ja. Eigenlijk was het antwoord, wolven rennen niet weg in het zicht van mensen, maar hè. Ik vond mijn benadering jouw beredenering was beter. Dat ja. Oké, dit wordt een boom. Dit wordt een paddenstoel. Ja. Oh nee, dit is de enige die geen paddenstoel wordt, dus deze. Jij weet er niet zoveel van, hè? Nee. Nee. Weet je wat het is? Nou? Het is, kijk. Deze groeit niet meer. Hoezo? Die groeit wel. Ja, klopt wel. Het is wel deze. Nee. Het was een normale sapling, waarom? Dat weet ik ook niet. Oh, deze hebben allemaal boomiel nodig om te groeien. Deze kan uit zichzelf groeien. Wat een bijzondere Minecraft quiz is dit, jongens. Ja. Oké, we hebben hier leaves allemaal... In oak vorm, weet je. Dit zijn allemaal leaves. Yeah. Blue eyes, daar vind je die dingen niet. Wat is dit nou? Ik snap er weer helemaal niks van. Nee, ik ook niet. Welke hoort wel thuis, is het? Een bel dan. Hoezo een bel? Nou, die vind je villetjes. En boompjes ook. Nee, dat is niet waar. Klopt. Dit is ook een blad. Wat? Deze is blad. Hoezo blad? In een nether is dat ook... Een blad? Is toch een blad? Oh, je hebt gelijk!
Oh, inderdaad, ja. Hij is in zo'n blad. Oké, okay, welke hoort niet thuis? Iron bars, een chain of glas? Chains houdt niks tegen. Dat klopt helemaal niet. Dat klopt inderdaad niet. Weet je, ja, vind ik moeilijk. Iron bars? Nee, deze twee zijn van ijzer gemaakt en deze is van zand. Oh, natuurlijk, Gerard, ja, wat ben je weer slim. Oh, niet. Oké, okay, wat hoort hier thuis? We hebben oors, twee oors hebben we. En dan hebben we, welke hoort hier wel thuis is, denk ik deze. Dit is ook goud, toch? Ja, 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 vind ik goed. Nee, hoe kan dat nou? Oh, diep nee. Huh? Ja, misschien, voor goud heb je een ijzer pickaxe nodig, net zoals dat je voor diamond hebt. Ja, dat vind ik wel. Waarom is het koper? Wat heeft koper ermee te maken? Hou koper. Oh, die dropt ook een raw item. Ah, wat stom. Ja, dat is wel. Welke hoort hier niet thuis? Dat vind ik heel moeilijk. Het was endstone. Waarom was het endstone? Endstone heeft nooit een andere naam. Netherrack, heb je Netherrack in een andere naam? Ik heb geen idee. We hebben hem gehaald, Gerard! We hebben hem gehaald! Oké, we gaan terug naar huis. Gerard, we zijn terug. We hebben groen hebben we gehaald. We hebben hier geel gehaald. Wat wil je nu doen? Ja, weet je, als je geel en groen bij elkaar meent, dan krijg je goud. Sinds wanneer? Ja, moet je maar opletten. Nou, klik er maar op. Oh, er is een gat. Wat is dit? Geheime kamer. Oh, verstopte kamers gaan we doen. Ja, achter je, Gerard. Je moet achter je kijken. Oh! Ja, nou ja. Verstopte kamers. Daar ben ik wel. Oh nee, dit is. Oh, oh, dit haat ik echt. Hier is een hendel. Ja, nou, ga maar lekker daarheen. Dan ga ik wel hierheen. Hard mode. Medium mode. Medium mode. Heb jij dat daar? Ja. Ah, hier is nog een hendel. Oh, daar kan je. Dit is, er gebeurt zoveel. Oké, laten we eerst. Medium mode. Die kunnen we niet doen. Ik denk dat we eerst easy mode moeten doen. Ja, hier is een hendel. Easy mode moet als eerst. Hidden room 1. Hoppakee. Knopje is geklikt. Waar ben je? Ik ben in de kamer. Oké, waar zijn we beland? We hebben hier onder het bed een hendel. Daar kan ik op klikken. Dan gaan we hierheen. Heb je een kist? Daar kan je op klikken. Dan een kist die leeg is. Klik ik nog een keer op de. Ah! Waar ben ik? Ja, ik ben weer terug. Is medium mode open? Nee, medium mode is niet open. Is hier een nieuwe deur misschien geopend? Ah, deze is open. Oké, nummer 2. Oké, we zijn weer in een nieuwe kamer. De bedoeling is dus dat we gewoon telkens verstopte kamers vinden en daar op de knoppen klikken. Ik denk 100% dat het daarachter zit. Heb je hem al gevonden? Heet! Ja, natuurlijk is het heet, maar er zit vast wel een knop ergens verstopt. Ja, dat verzoek ik ook aan. Maar. Kunnen we er niet gewoon doorheen? Nee. Oh, hier. Wat? Oh! Nou, top. Oh, hij doet alleen niks. Oh, dat meen je. Oh, jawel! Wat? Oh, doe doorheen, Gerard. Je kan het. Gewoon rennen. Gewoon rennen. Wacht, ik kom achter je aan. Ik kom achter je aan. Ah, is er water hier? Klik op de knop. Oh, oké. Okay. Oh, nu moeten we het even stoppen hier. Maar als het goed is, hebben we medium 1. Ja, kijk, medium 1 hebben we gehaald. Of hard of easy, weet ik veel wat. Oké, we zijn hier in de onderwater weer. Je kan gewoon praten, Gerard. Geen zorgen. We hebben een conduit. Dat betekent dat we kunnen ademen en kunnen praten onder water. Hier is een kist met een shovel en daarmee kan ik rood zand kan ik hakken. Dat is hier. Dus dit. Ja. Dit zand kan ik hiermee hakken, inderdaad. Hier zit niks. Is er nog meer rood zand? Ja, hier inderdaad. Deze. Oh, wacht, hier zit ook wat. Kijk hier. Hier zit iets. Het alleen niet wat. Hier zit een luchtruimte waar ik kan ademen. Met een knop. Oh, één van de drie. Betekent dat we er drie moeten vinden, Gerard? Oké, okay. Jij hebt er eentje. Ik heb er eentje. Maar wat moeten we met die, met al dat zand dan? Al dat zand? Ja, dat moeten we hakken. Ik denk dat daar ook geheime kamers achter zitten. Ik ook, ja. Kijk hier, deze. Hier zal waarschijnlijk niet zitten, maar we hakken het maar gewoon. Oh, hier zit wel wat. Kan je er iets mee, Gerard? Hier. Oh, hier is een deur. Daar kijk nou, joh. Daar kijk die. Knoppie. Klik erop. Oké, drie van de drie. Had jij er al één gevonden? Nee. waar komt dit vandaan dan? Weet ik ook niet. Misschien zijn we nu ergens een laatste knop? Misschien hebben we nu knop van de drie gevonden, maar we moeten alleen nog twee van de drie. Oh, misschien alleen nog twee van de drie, inderdaad. Ja. Hey, er zit een geheime kist achter de kist. Oh, kijk, dan gaan we het openen. Kunnen we hierheen? En dan hier is de laatste knop. Tonk! Hey. Twee van de drie hebben ze allemaal? Ja, ik ben leuk. Oké, dat betekent dat we nu deze kamer hebben hier. En dan kunnen we deze klikken. Oh, we zijn weer terug in de Nether, Gerard. Hey. Het is weer zover. We moeten weer nieuwe knopjes vinden. Ik denk dat we weer... Kunnen we het uitslaan? Nee, we kunnen het niet uitslaan. Ik heb die dingen nog bij me. Welke onhandig. Dingen? Ja, die blokken van de vorige keer. Oh, dat is niet Oh, wacht, kijk, als ik nou... Nee, dat gaan we niet doen. Ah! Ik sta in de fik! Oké, hier kan ik de boom opklimmen. Dan hierheen. Hier erin. En dan hier een barrel met niks erin. Maar wel een eerste knop. Oké, één van de drie weer gevonden. Ik heb er ook één. Heb je er ook één? Klik er maar op. Oh nee, nog niet. Oké, hier heb ik er ook één. Hoppakee. Dan is er...
Dat maakte een geluidje, maar verder deed het niks. Ik heb een geheime kamer gevonden. Een geheime? Oeh, wat zit erin? Ja. weet je waar was, Buck? Waar ben je? Ja, hier. Oh, daar, wacht, ik kom eraan. Hoe ben je erop gekomen? Ja, via het parcours hier. Oh, er is een parcoursje. Oh, je bent op deze manier gegaan. Ja. Ah, oké. Maar dan moet je daarheen gaan. Hier erin. Ja. Hier is... Oh, het is... Oh, mijn god. Stom. Ja, hallo. Oftewel, er is niks hier. Nee, dat vond ik ook jammer. Wauw. Hey! Hey! Gerard! Ja. Sorry! Het was niet de bedoeling. Dat was wel de bedoeling, maar het was meer heftiger dan verwacht. Wel de bedoeling. Oké, maar zit daarachter niks. Pas op dat je niet dood gaat. Zal ik even gaan zwemmen? Nee, nee, niet zwemmen. Hey. Moeten knopjes vinden, Geri. Ja, dat weet ik. Help! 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 Nee! Help! Gerard! Help! Nee, eruit, wacht, ik sla je! Ik sla je, wacht! Kom, kom, kom! Kom. Daar eruit, ja, daar eruit! Kom, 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 je kan het! Nee, hoeveel hartjes heb je nog? Ik ga niet denken. Oh, nou, dat komt wel goed. Ik red ons wel, oké? Okay? Ja, dankjewel, hè! Oh, hier kan je erin, hier! Ah, en hier is de knop! Oh, drie van de drie, hebben we ze allemaal? Nee, vorige keer moest je wel nog eentje vinden. Ja, klopt, maar ik had er één gevonden, alleen die doet niks. Als ik erop klik. Oh. Deze doet niks als ik erop klik. Dat is een beetje zonde. Dat vind ik wel jammer. Misschien heeft hij een geheime kamer. Misschien is nu de secret room wel open. Ah. Ik ga even kijken. Ik heb het wel heel hartstikke. Hey. Oh, ik heb hem. Waar is hij? Je moet die schaal naar boven zwemmen, rechts van je. Nee. Helemaal die grote. Ja. Klik er maar op. Hoppij. Oh, goed zo, Gerard. Oké, dat betekent dat we deze nu ook gehaald hebben. En dan kunnen we zelfs door naar hard mode. Oh. Oeh, ben je er klaar voor? Ben je klaar voor hard mode? Easy. Easy voor hard mode. Welkom bij hard mode. We zijn hier in een of ander, lijkt wel, spookhuis beland, ja, of zo. De schoonmaker is niet langs geweest. De schoonmaker is inderdaad niet langs geweest. Laten we even kijken of wij hier de knoppen kunnen... Oh, mijn god, wat is dit allemaal? Ja, weet ik ook nog niet. We moeten gewoon weer knoppen vinden. Het is heel simpel. Ik heb drie knoppen, ik heb erop gedrukt. Maar er gebeurt, maar er gebeurt zeker niks, nee. Zo, wat ik. Oké, wat moet ik hier doen? Ik heb een pijl en boog nodig. Heb jij die? Oh, hier, wacht. Kan ik daarop schieten? Kan ik daarop schieten? En dan kan ik daar. Ik heb een sleutel gevonden. Dan geef je hier één knopje. Ik heb vier van de vijf. Dus dat betekent dat we er nog vier andere moeten. Ik heb een sleutel. Jij hebt een sleutel? Ja, die kan geplaatst worden op Dark Oak Planks. Dark Oak Planks. Dat is misschien ergens beneden. Oké, hier een kist met... Weet je, horrorachtig dit. Ik zit in een doolhof. Ben je in een doolhof? Ik zit in een doolhof. Ik hoor je voetstappen, maar ik kan jou niet zien. Nee. Oh, ja. Oké, okay. Ik zie een knop daar. Daarmee. Ik zie een knop, alleen ik kan er niet op klikken. Hij is net te ver weg. Dat is jammer. Wat is dit? Ik loop alleen maar rondjes. Oh nee, dit doel heeft meerdere verdiepingen. Je kan het, Gerard. Ik ben ook op onderzoek aan het gaan. Het gebeurt echt van alles, maar het lukt me nog niet helemaal. Nee, maar ook niet. Hey, was je hier net ook? Wat? Ik ben in een kamer. Je bent in een kamer? Ja, maar jij hebt ook allemaal een spinnenweb zien. Ja, ik zie overal spinnenwebben, Gerard. Want ik heb hier een knop. Ja. Oh, ja, goed zo. Wat dan? Moet je nog twee knopjes? Ja. Heb je ergens Dark Oak Plank gevonden? Ja, op de trap. Oh. Wat? Je moet er iets in gooien. Wat heb je, wat dan? Hoe weet je dat? Nou, ik heb ogen in mijn achterhoofd. Oh, je doet zo. Ah, wat moeten we erin gooien dat dan? Dat weet ik niet. Kijk, hier missen woorden, zie je? Misschien, laten we nog heel even wachten daarmee. Heb je hem al kunnen gebruiken, je dinges wat je had gevonden? Op die planks? Welke? Oh, die had toch iets, kon je toch op een slab plaatsen, of niet? Ja, gewoon op een blok. Dirk, geef hem eens aan mij. Dirk ook planks. Ja, dat is hier overal. Oh, wacht, kijk, hier is een ingang met een trap naar beneden. Ben je er al geweest? Ja, klopt. Ah, wacht. Kijk, hier misschien. Ah, oh, nee, dat doet niks. Hé, hey, waar heb je hem gevonden? Ja, ja. Waar is dat? Ja, ik gooi er wat in dat ding. Ik had iets gevonden. Oh, en toen? Ging hij hier open. Ah, kijk. Maar die hadden we nog niet dan? Nee. Nee, die hadden we nog niet. Oh. Volgens mij moeten we er nog twee. Volgens mij één. Had je dat hele doolhof al gehaald? Ja, verschrikkelijk. Had je al die kisten en zo ook al gekeken? Ja, want daar is die sleutel in. Ah, daar is dat de sleutel in. Maar die heb je nog niet geplaatst, ook. Nee, die heb ik nog niet geplaatst. Ik weet nog niet waar, namelijk. Gerard, ik heb het opgelost. Althans, ik heb die ene hendel, die moest hier. En daardoor is deze muur open gegaan. En hier is een moord gepleegd. We hebben in ieder geval een knop gevonden. Nu moeten we er nog eentje, volgens mij.
Oh, nee. Volgens mij moeten we alleen nog 5 van de 5, maar er is een moord gepleegd. Gadverdamme. Oh, hier is het ook open. Oh, hier. Of had je deze al? Die had ik. Oh, die had jij al. Maar waar is de moord dan gepleegd? Of waar is dat laatste knopje? Hier is nog een lege kamer. Daar kan ik doorheen kijken. En ik zie geen knopje. Maar je hebt ook ergens aan mijn naam. Heb je die al gedaan? Ja, ik denk het. Ik weet niet of het goed is. Daar is het laatste knopje. Iemand heeft de moord gepleegd. Kan jij eens aan die hendels gewoon... Doe eens elke mogelijkheid aan die hendels gaan proberen. Waar is dit ook? Lukt het, Gerard? Heb je al de moordenaars gevonden? Of weet ik voor wat we moesten doen? Ik snap het niet helemaal. Ja, het is Chris. Het is Chris. Is Chris de moordenaar? Ja, ik vind Chris. Maar de deur is helemaal nog niet open. Oh, de deur is wel open. Echt? Oh mijn god, als het serieus Chris was. Ik ga op de knop klikken. En... Ja! Huh? Waar is... Wacht, er is... Oh, ik snap het niet, Gerard. Ik ook niet. Het is nog steeds niet de goede knop. Oh, deze kan ik ook open doen, deze hendel. En dan is hier misschien een knop. Oh, nee. Oh, het gaat nog steeds over de moord. Waarom hebben we niet gewoon de knop gevonden? Het gaat over een taart. Het gaat over een taart, inderdaad. Oh, Gerard. Ja? Er is een opening. Waar ben je? Kom even naar de paintings. Ik heb een opening gevonden. Paintings? Ja, naar de schilderijen. Ja, ja, kom. Kijk, hier is een opening met een dinges hier. Ja, maar hier ben ik al geweest. Hier ben je al geweest? Ja, hier kwam het doolhof uit. Oh mijn god, en waarom is die opening hier? Dat weet ik niet. Oh, wat, dit is stom. Gerard, ik snap het niet. Nee, ik ook niet. Heb jij een idee? Nee. Laten we de scène anders even nalopen, de moord. Er is blijkbaar een moord gepleegd en we snappen er helemaal niks van. Hier. Het is volgens mij in de eetkamer, hier is het gebeurd, in deze eetkamer. Dan is er in deze kamer waar hier, die, waar ben waar je? Waar is die kamer? Aan de voorkant. De voorkant. Bij de trap. Ja. Kijk, en dan is hier is het allemaal gekookt en zo. En ik verwacht de taart hier en... Oh. Wacht. Oh. We hebben hem! Hey! Oh, we hebben hem gehaald, Gerard. Weet je wat? Ik vond het leuk, maar om nog helemaal redstone met jou te doen... Ik ben moe. Ik snap het. Je bent een oude man. Laten we gewoon lekker... Wacht, laten we gewoon lekker naar huis gaan. Hoe gaan we hier uit? Je kan wel uitkomen. Ja, kom maar goed. A few moments later. Jee, mijn Gerard, wat ben jij traag, hé? Ja, maar... Oh, mijn god. Ik ben al even voor mijn gevoel uren hier aan het wachten op je. En je bent er. Oh, weet je, ga lekker in mijn huisje hier. Ja. Ga lekker hierheen. Ga lekker slapen en zo. Ik vond het leuk, maar volgende keer zoek ik wel iemand anders waarmee we dit kunnen doen. Want die Gerard is zo vermoeiend af en toe. Gerard, ik vind het leuk dat je er wel bent. Ik heb je wel gemist, moet ik zeggen. Ja, was wel leuk, ja. Ik vond het wel gezellig met je. Ga jij lekker slapen? Ik heb nog wel genoeg dingen te doen, oké? Okay? Ja. Het is prima. Nou jongens, dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet zeker even niet te liken en vergeet zeker even niet te abonneren. In de volgende video wil ik gaan kijken of Benny de Bouwer een huis voor mij kan gaan bouwen. Ik ben namelijk eigenlijk best wel ontevreden over het feit dat ik in een container woon. Maar dat is iets voor de volgende aflevering. En dan nu, kijk lekker deze video. Dit is namelijk het vorige deel van deze serie. Moet je zeker even kijken als je niet snapt wat er gaande is. En nu spreek je later, glaasje water, tot 4 flesje bier. Tot de volgende keer. Yo!